En wat nog belangrijker is, om goed te beseffen in welke gevaarlijke situatie we zijn. Welke zijn onze externe risico's? Cocaïne, drugs, illegaal geld, corruptie. Wat is er nog meer? Zwart geld op basis van belastingontduiking. Goud op gold, dat is afschuwelijk. Als je ziet wat die risk is. Ons immigration beleid is ook een risk. Als 10% van jouw bevolking illegaal is, moet je een ander immigration beleid opzetten, want dat werkt het niet. En dan werkt het ook in de hand dat, ik heb het nu niet over de Cariperos, dat illegaal goud opgekocht wordt en gebracht wordt naar winkels waar men illegaal geld kan overmaken. En niet via de banken waar het legaal is. Laat me alsjeblieft één goed beseffen. Jullie zijn allemaal gekeken naar de financials. Ik adviseer de organisatie om een non-financial discussie ook te organiseren. Die groep casino's, die reageren niet eens. Ze komen niet eens. Er is niet eens een focal point. Laat staan dat je in de werkgroep bent. De cameo's hebben laatst gesproken. Wij hopen dat het eind deze week in orde komt. Maar onderschat de impact niet van dat risico, van de risico's die we in dit land hebben op de situatie van money laundering. En als we het niet herkennen, als we het niet herkennen en als we het niet accepteren en als we het niet mitigeren met maatregelen, dan zijn we definitely gebreklis. Het gaat erop aankomen dat het projectmanagement team het best wel moeilijk kan krijgen. De publieke sector, douane, KPS. Ik bedoel soft information dat ze corrupt zijn. Harde informatie is de case om die doodgeschoten is in Guyana. Ze cocaïne wordt gepakt op de haven door de douane. Politie komt. Cocaïne verdwijnt na 3 dagen. Politie houdt hem niet aan als verdachte, maar hoort hem als getuige. Dus de ex-politie-inspecteur hier, de eigenaar van de lading, wordt gehoord als getuige en niet opgebracht voor verhoor als verdachte en is 2 dagen later geliquideerd. Likelihood, waarschijnlijkheid, dat het korps compleet corrupt is. En wat doet het met ons land? Het maakt dat die drugsgelden een positieve invloed hebben op money laundering en hopelijk niet ook op terrorisme financiering. Ik breng het een beetje hard omdat ik vind dat de hele avond met naar de geweldige banken en ten goede en verzekeringsmaatschappijen kijken in plaats van naar het probleem wat deze National Risk Assessment brengt. En we hebben echt jullie allemaal nodig.